Ja, Koen, zevende toerswedstrijd en al de vijfde winst van goal maakt. Dus ik ben er niet af te stoppen in de Geusselt, hè? Nee, in de Geusselt niet. Nee, dat is wel lekker, ja. Op een gegeven moment, weet ze dan ook al voor de wedstrijd, heb ze dan zo gevoel vanavond, weet je het vanavond gewoon nog gaan maken? Nou ja, ik wil het eerste plaats eerder toerswedstrijd scoren, want ja, voor dit publiek scoren is wel fantastisch. Dus, maar ik ga vandaag wel een groot gevoel erover en uiteindelijk is dat nog droed gekomen nog. Het is natuurlijk in de spits zijn er ook goede spelers om zich heen nu. Ik zou voor het even hebben van Johannes Steukers en wie gottelt hem wel vandaag. Ja, maar Jan is sowieso een geweldige speler om met samen te spelen. En ja, we hebben echt een hele goede klik. Is echt een goede jongen. Maar ja, ik ken echt fantastisch veel met de bal. En ja, dat is gewoon. Als ze dat om diegene hebt, gaat ze zelf ook beter voetballen. En ja, dat is heel fijn. En, ook veel, ik heb ook gewoon goede boetspelers om me heen. En dat helpt enorm. Want ik heb het al aan de trainer gevraagd en ik heb het al aan Jana gevraagd. Ik zeg, wie valt traint geen op dat counteren, maar die zag eigenlijk alle twee eigenlijk niet zo heel veel. Maar dat ziet de hele dus, alsof het Real Madrid is bijna. Nee, ja, we trainen daar echt heel weinig op. En toch kunnen we dat heel groot. Dus ja, misschien van nature dat we spelers zien die grote de ruimtes kunnen opzoeken en daar een goed elkaar aanvullen. Maar ja, in het veld vullen ze dat natuurlijk ook als dat lekker gaat. Dat is ook een wapen natuurlijk. Als dat kunt gebruiken nog, dat... Dat is voor iedere tegenstander moeilijk te bespelen, denk ik. Ja. En dan volgende week vrijdag in Zwolle, ik weet dat ziet dan wel eens denken vanavond even gaat soepen en dan rustig dan naartoe werken. Maar dat wordt de nummer 2 tegen nummer 3 in de keukenkampioendivisie. Dat had niemand durven denken, denk ik. Dat had niemand gedacht. En ja, hartstikke schoen alleen maar, dat wordt een fantastische wedstrijd. Mooi stadion, Eredivisieclub eigenlijk. Dus ja, grote uitdaging. Maar ja, het is voetbal en veel om daarheen een resultaat te halen. Dus ik kijk er wel naar uit nu al, ja. Maar het is best seks. Eerst even genieten dit weekend en dan vanaf maandag ga je het focus weer naar Zwolle. Even een paar pils bestellen binnen en dan weer door. Ja, pils wil ik niet zeggen, maar dat hou ik veel in wat ik ga drinken. Bako? Ja, dat buurt tot de mogelijkheden. Goed genoeg, bedankt voor de tijd.